Welkom lieve mensen bij weer een nieuwe aflevering van Scheldemondig. Ik heb vandaag een bijzondere gast in de studio. Velen kennen haar van de fysiotherapie of van de verhalen die zij schrijft in Rondje West over haar patiënten en alles wat zij daarin aan avonturen beleeft. En misschien kennen jullie haar ook van de vele kinderboeken die zij al op haar naam heeft staan. En welkom vanavond Fiona Hak. Dankjewel. We zijn hier vanavond om te praten over jouw laatste boek, Ja. Droommoord. Klopt. Vertel eens even heel kort over hoe je zo erbij bent gekomen om kinderboeken te gaan schrijven. Want daar was ik er ook wel even heel erg benieuwd naar. Die kinderboeken, dat is echt een uitlaatklep geweest. Soms heb je wel eens van die momenten dat je met je emoties even geen weg kan. En dat is als je fysiotherapeut bent, komt dat ook best wel voor. Omdat je met ontzettend veel mensen te maken hebt, ontzettend veel verhalen hoort. En dat vraagt soms gewoon om een uitlaatklep. En op een gegeven moment ben ik een creatief schrijfcursus gaan doen. Ik heb improvisatietheater gedaan. En dat is best wel een hele mooie combinatie om inderdaad te gaan beginnen met het voorzichtig vertellen van een verhaal. En zo, weet je, voor kinderen is het hartstikke leuk, want je kan zo gek maken als dat je zelf bent, denk ik wel eens. Ja, en lekker je fantasie de vrije En lekker je loop fantasie de laten. vrije loop, Ja. precies. Terwijl je toch een maatschappelijk geëngageerd verhaal probeert te vertellen. Ja, want dat is iets wat jou bezighoudt, hè? Ja. Maar maatschappelijk, hè? Je zegt maatschappelijk geëngageerde verhalen Ja. over dingen die scheef zijn in onze maatschappij, Ja. over kinderen waar het even niet zo lekker mee Ja. gaat. Waar gaat Droommoord over? Droommoord gaat in principe, dat is eigenlijk mijn eerste boek voor volwassenen. En dat gaat over de effecten van pesten, van gepest worden, van het anders zijn. Maar dan vanuit perspectief van de moeder. Er zijn ontzettend veel verhalen en boeken geschreven over kinderen die elkaar pesten. Dat is natuurlijk geen fraai iets dat we dat moeten meemaken op weg naar ons volwassen leven. Maar er zijn nog niet zo heel veel boeken, althans ik ken ze niet, die schrijven vanuit perspectief van de ouder. Want je ziet je kind afglijden, in een isolement raken. Zelf raak je op een gegeven moment ook in een isolement. Het kind raakt de vertrouwen kwijt, jij raakt zelf ook je vertrouwen kwijt. Ja, je hebt zelf ook wel het een en ander te verwerken op het moment dat je kind gepest wordt en je eigenlijk machteloos moet toezien, omdat je er zelf natuurlijk er niet bij bent. Heb je zelf zoiets meegemaakt van waaruit je dit boek bent gaan schrijven? Is dat iets vanuit je eigen ervaring? Jammer genoeg wel. Mijn dochter, ze is inmiddels 19, is gepest vanaf eigenlijk groep 1, maar vanaf groep 3 was dat toch best wel heel erg vervelend. Totdat ze van de basisschool af was. En in die periode woonden we nog waar dat gebeurd is. En moest zij op een gegeven moment met het openbaar vervoer ook naar de middelbare school. Waar ze ook weer bepaalde kinderen tegenkwam. Die dat allemaal nog heel erg fanatiek volhielden. Totdat we uiteindelijk zijn verhuisd. Ja, het is heel gezellig in de studio vanavond. We hebben er zelfs een vliegende gast bij. Een huisvlieger bij. Ja, en dat is heel heftig. Ja, dat is heel erg heftig geweest. Soms hoor je wel eens van kinderen die gepest worden en dan duurt dat 1 schooljaar en daarna is het afgelopen. Maar voor mijn dochter was het op een gegeven moment niet meer mogelijk om alleen over straat te gaan eigenlijk. En dat is toch wel heel erg treurig. Ja. Kun je nou achteraf, hè, dat heeft jaren geduurd, dat pestgedrag zeg maar. Ja. Kun je er nou achteraf de vinger op leggen wat daar nou een oorzaak van was of wat dat heeft, wat maakt dat het zo lang heeft geduurd? Er zijn een aantal redenen voor zover ik dat goed heb kunnen analyseren. In de periode dat dit speelde merkte ik wel dat in een klein dorp dat daar bepaalde families belangrijk waren. En ik kreeg voor mezelf de indruk dat de moeder van het meisje, wat die toch al eigenlijk wel het meest vervelende was, dat ook bepaalde leraren er een beetje bang voor waren en daardoor niet zoveel durfden te doen. Dat idee begon ik te krijgen. Ik weet natuurlijk niet of dat waar is. Ik heb natuurlijk heel veel gesprekken gehad, ook geprobeerd te praten met die moeder. Ja. Op een gegeven moment ook met een van de leraren ook gewoon een naam genoemd. En die zei van nou, dat geloof ik niet, want dat kind is altijd zo lief in de klas. En dan ben je gewoon uitgepraat. Ja. Toen dacht ik van nou, ik woonde met mijn dochter en mijn vader in een van de wat grotere huizen. Zou het dan jaloezie zijn geweest?
Maar later, nadat alles voorbij was en dat wij verhuisd waren, kwam mijn dochter weer in aanraking met bepaalde kinderen uit die tijd. En die wisten te vertellen dat het meisje in haar klas, omdat mijn dochter allergisch was voor stof. Ja, ben je 4, 5 jaar oud, ja, dan nies je en dan hoes je en dan hangt er wel eens een keertje een snottebel uit je neus. Er waren nog wel meer kinderen die zo waren. Maar dat zij dat heeft opgepakt als zijnde dat mijn dochter vies is. En ik heb later, nog later, ook weer gehoord dat de moeder van het meisje ook heeft rondbezuind, omdat ik alleenstaand ben al heel erg lang. Dat ik achter ieders man aan zat of zoiets dergelijks. Nou ja, dan snap ik ook wel dat je de voordeur dicht houdt. Maar ja, maar dat is jammer dat men dan niet naar mij toe komt om dat te bespreken. Of dat die moeder zelf daar niks aan doet om haar dochter daar doorheen te helpen. En droommoord gaat eigenlijk over hoe dat is voor een moeder om te ervaren hoe haar kind gepest wordt dag in dag uit. Ja. En ja, ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb een stukje van het boek gelezen. Ik was eigenlijk meteen werd echt in dat boek gezogen. Dus ik ben natuurlijk heel benieuwd naar hoe het afloopt. Ja. Echt gewoon, je moet gewoon het boek gaan lezen, want het is echt super spannend. Ja. Maar wat me zo intrigeerde in dat eerste stuk was dat die moeder eigenlijk ook niet zo goed wist hoe ze daarmee om moest gaan. Klopt. Zou je dat nu anders doen? Ik denk dat ik op het moment dat ik er middenin zat, dus ik vraag me af of ik dingen anders had gedaan. Denk ik dat het zo op een gegeven moment een onveilige situatie werd, omdat ik al had begrepen dat de moeder van het meisje, die ik al vanaf het eerste begin al bevraagd had daarover, er heilig van overtuigd was dat als haar kind andere kinderen niet aardig vond, dat oké was. Omdat die moeder zelf gepest was en die moest altijd maar lief zijn voor anderen. En zij had zoiets van, nou, als mijn kind een ander kind niet aardig vindt, nou en. Maar ze besefte niet dat ze daarmee eigenlijk haar kind leerde pesten. Ja. He, je kan best wel een keertje iemand niet helemaal graag mogen. Ja, ik heb ook wel eens iemand die mij niet zo goed ligt. Maar je gaat niet diegene de hele tijd opzoeken om diegene dat duidelijk te maken dat je die niet mag. Ja. Blijf daar dan uit de buurt of laat elkaar met rust. Ja. Dus die boodschap is bij dat kind niet goed overgekomen. En met de moeder viel gewoon niet te praten. En dat maakt echt heel erg machteloos en wanhopig. Ja, dat geloof ik. En de school heeft daar ook een belangrijke rol in gespeeld. Ja, dat klopt. Op een gegeven moment ben ik, nadat ik natuurlijk al verschillende keren op school was geweest, gewoon om te vragen van wat is er nou eigenlijk aan de hand? Hebben jullie iets gezien? Doet mijn dochter dan toch iets, weet je wel? Want je kunt natuurlijk niet als moeder zeggen, althans vind ik, dat jouw eigen kind nooit iets doet. Hè? Maar op een gegeven moment heb ik ook de ouderraad gevraagd van. Ging bijvoorbeeld ook over kerstkaarten. De moeder van dat ene meisje die vond het heel belangrijk om direct na Sinterklaas bij iedereen een kerstkaartje op de tafel te leggen. Dat was altijd zo. En op een gegeven moment kwam er een moment dat iedereen een kaartje kreeg behalve mijn dochter. Dat is echt heel erg kwetsend. En dan, hoe oud waren ze toen? Groep 3, 4. Ja. Dan ben je geraffineerd als je 6, 7 jaar oud bent. Dat je dat al denkt dat dat normaal gedrag is. Ja. Dus dat heb ik wel bespreekbaar gemaakt. En ik heb ervoor gezorgd dat er gewoon helemaal niemand meer kaartjes mocht geven. En ook geen verjaardagsuitnodigingen. Als je iemand wil uitnodigen, ga je maar naar hun huis toe. En je stopt het door de brievenbus, weet je wel. Omdat het gewoon zo kwetsend en zo pijnlijk is. Als gevolg daarvan is er een hele discussie ontstaan in de school. En werd ik gebeld door iemand van de ouderraad, niet eens van de school zelf, dat zij een pestprotocol hebben. Dat er een contract wordt afgesloten met een stuk of 10 dingen waar je je dan aan moet houden. En dat zij dat dan kunnen gebruiken om te zeggen, als een kind toch scheldt of wat dan ook, van Horus, je hebt dit contract ondertekend en we hebben samen afgesproken dit of dat. Maar in de praktijk bleek dat toch anders te gaan. We hebben het allemaal thuis gekregen, we hebben het allemaal gelezen met onze kinderen. Ik had echt ook hele goede hoop dat het zou werken.
Maar in de praktijk werd er op school eigenlijk, ja, het zat in een map of in een kast, ik weet niet wat ze ermee gedaan hebben, maar ze hebben het niet meer eruit gehaald om te zeggen van jongens, we hebben hier zo dat met elkaar afgesproken dat je gewoon leuk doet met elkaar. Ja. En als je iemand niet leuk vindt, is het niet erg, hè? Ja. Maar ga elkaar niet expres naar het leven staan. Dus in de praktijk heb ik daar zelf niet zoveel van gemerkt dat daar echt actief mee gewerkt werd. Ja. Zie je dat als een belangrijke taak voor scholen om daar heel erg alert op te zijn? Ik denk dat scholen op dit moment in deze tijd het echt heel erg lastig hebben. Omdat er van hun verwacht wordt dat zij de kinderen leren lezen, schrijven, geschiedenis, al die dingen. Maar er wordt ook van hun verwacht dat er een soort opvoedingstaak is. En in deze tijd van social media en telefoons, dat hebben de kinderen heel snel in de gaten. Hoe je dat moet doen met groepjes en achterruggen om, andere naam door het slijk. Ouders onderling met elkaar op Facebook modder naar elkaar toe gooien. Dat is gewoon heel erg spijtig dat dat zo is. En de school die probeert uit alle macht om die kinderen rijp te maken voor de middelbare school. Maar er blijkt zo'n sociale druk te zitten op kinderen op dit moment. Niet alle kinderen hebben het even leuk thuis. Komen met hun frustraties op het schoolplein. Ik bedoel, ik zal niet zeggen dat ik ga ook geen vingertje wijzen naar bepaalde ouders. Sommige dingen die hebben me echt heel erg gekwetst en gekrenkt. Dat voel ik nog steeds. Maar ik begrijp ook wel dat het ook voor ouders gewoon steeds lastiger is om je kind op te voeden. Hè, vroeger kreeg je draai om je oren bij wijze van spreken. Dat keur ik ook niet helemaal goed. Maar dan wist het kind wel van nou, de grens is bereikt. Weet je wel? Nou ja, en ook op school. Ik bedoel, als de juf iets zei, dan werd dat gewoon overgenomen. En dan kreeg je er thuis ook nog eens van langs. En nu is het van, hoezo zegt de juf iets van jou? En ik ga wel even een verhaal halen. En dat doen ook natuurlijk ook niet alle ouders. Nee. Maar de school en zo heb ik het ervaren in ieder geval. Er waren gewoon bepaalde docenten waarvan ik me afvroeg of ze toch een beetje terughoudend waren. Toch een beetje angstig waren om over bepaalde kinderen iets te zeggen. Ja, en dat is iets, dat vind ik kom zelf oorspronkelijk ook uit het onderwijs. Dus ik begrijp hoe dat gaat. Ik vind het wel heel belangrijk dat je als leerkracht wel die taak pakt. Hè? Dat vind ik echt de verantwoordelijkheid en een rol en een taak van een leerkracht. Om die signalerende functie te hebben en om goed in de gaten te hebben wat er gebeurt in je klas. Niet alleen binnen de 4 muren van je klas, maar ook in dat grijze gebied tussen thuis en school, zeg maar. Zeker. Hoe heb jij dat ervaren? Als ik op school kwam, dan werd mij gezegd dat wat op het schoolplein gebeurt, dat iets is voor de school. Wat er in de speeltuin na schooltijd gebeurt, is niet meer voor de school. Dus als ik dan kwam praten over dingen die er zijn gebeurd buiten de school. Ik heb het meest erge, het meest schokkende wat ik tot nu toe van mijn dochter heb gehoord. En dat was maanden nadat het gebeurd was dat ze zo achterna was gezeten door 2 jongens met steentjes gooien. Dat ze gewoon bij iemand aan de deur heeft gebeld om even te kunnen schuilen. En al die kinderen die zitten op die school. En ik heb lang mijn mond gehouden over om wie het ging. Maar op een gegeven moment moest ik gewoon ook wel eens een keer een naam noemen. Omdat ik ten einde raad was. Ik wist het gewoon niet meer wat ik moest doen. Het leek wel alsof niemand ooit iets zag. Ja. En dat frustreerde gewoon heel erg als je dan van de school hoort. Ja, dat is niet onze verantwoordelijkheid. Ja. Dus dan moest ik dan mensen gaan opbellen, aan de deur verhaal halen. Gewoon om te zorgen dat het stopt. Ja, precies. Want dat is het enige wat je wil. Je wil op een gegeven moment dat het stopt. Ja. Oké. Als je nu kijkt naar je dochter nu, ze is nu 19 jaar. Heb jij het idee dat ze daar nu nog last van heeft? Ja, toch wel. Toch wel. Ja, het gaat heel goed met haar. Ze heeft vrienden die ze echt kan vertrouwen. Dat was eventjes een leerschool. Daar gaan we allemaal doorheen. Dat je wel eens in groepjes terechtkomt en dan op een gegeven moment denkt, wat doe ik hier, weet je wel. Ja. Dat heeft zij natuurlijk ook gehad. Maar er is een heel stabiel clubje mensen om haar heen op wie ze kan terugvallen. Maar ik merk het vooral als er iets misgaat.
Ik stop ermee, ik kan het niet, ik neem wel een tussenjaar, ik stop met school, weet je wel. Als ze het gevoel heeft dat ze uitgelachen wordt bijvoorbeeld, dan wil ze gewoon niet meer terug. Ze mag van mij op kamers, maar ze durft het niet goed. Ik merk het ook met bijbaantjes. Ze mag werken. Ze heeft ook wel eens een bijbaantje gehad. Maar ja, ze weet niet bij wie ze dan komt. Daaraan kan ik het merken. Ja. En dat heeft heel veel impact. Hè? Dus het is ook heel goed dat je dat beschrijft in je boek. Wat voor impact wat is het? Het pestgedrag van andere kinderen kan hebben op eigenlijk een heel mensenleven. Juist. En dat is natuurlijk iets wat we niet onder stoelen of banken mogen schuiven. Of zo van, omdat volwassenen het lastig vinden om moeilijke dingen aan te gaan. En ik vind dat de volwassenen, en zowel de ouders als de onderwijsprofessionals, daar een belangrijke taak en rol in hebben. Mag dat niet zo zijn, omdat jij er moeite mee hebt als volwassene, dat een kind die daar dus al helemaal geen enkele weerbaarheid in heeft op dat moment, dat kind daar de dupe van is. Dus dat is denk ik ook een oproep wat je doet in je boek, als ik hem even zo vertaal. Naar van, hé jongens, let op wat er gebeurt. Wees alert op de signalen. Juist. En neem het serieus. Neem het serieus en doe er ook wat mee. En ik zei, je noemde net aan het begin, toen we het erover hadden, van dat er belangrijke mensen in zo'n dorp wonen. Nou, in mijn beleving is iedereen even belangrijk. Alleen ze zien zichzelf als net iets belangrijker. Er zijn mensen die vinden dat ze bepaalde rechten hebben die. Ik weet ook niet precies waarom ze dat denken of waarom ze dat handig vinden. En ik vind ook dat school daarin een belangrijke rol en taak heeft. Van jongens, we zijn hier allemaal op school, zijn we hier allemaal gelijk. En dat betekent dus ook dat in de rol van een onderwijsprofessional je ook alle ouders gelijkwaardig moet behandelen. En daar zit denk ik nog wel een belangrijk punt. Wat je denk ik de scholen mee wil geven. Wat ik daaraan wil toevoegen is dat ik destijds ook echt merkte dat als de directeur al laat doorschemeren van jouw kind die lokt dat zelf uit. Ze waren net op cursus geweest waar de instructeur had aangegeven, als een kind gepest wordt, dan lokt dat kind dat gepest wordt het zelf uit. Dus die behoeft geen hulp blijkbaar in hun optiek, denk ik. Afslag, dus als de docent een directeur naast zich heeft die er zo in staat, dan kan ik het de docent haast niet eens meer kwalijk nemen dat hij dan ook zo gaat denken en dus niks doet en mij ziet als zeur en mijn dochter ook niet helpt. Sterker nog, zeer negatief behandelt en haar voor de klas ook een beetje voor gek zet. Dat is niet helpend. Dat is zeker niet helpend. Nee. Dan nog heb je natuurlijk altijd nog je eigen persoon en je eigen gezonde verstand en je eigen onderbuikgevoel waar je altijd op mag vertrouwen in mijn beleving. Los van je leidinggevende, maar het is wat je zegt niet helpend als je zo in de wedstrijd zit. In die situatie, op die school was dat echt niet helpend. En dan zeker niet als de directeur zegt, bij ons wordt niet gepest. Want wij hebben een pestprotocol, de mensen die komen expres naar deze school, omdat hier niet gepest wordt. En dan zei ik, maar er wordt hier ontzettend gepest. Dan gaan we eens een keertje posten bij het schoolplein als jullie er niet zijn. Of bij de speeltuin. Dan weet je hoe de kinderen met elkaar omgaan. Maar dat is buiten de school, dus dat is dan weer niet hun verantwoording. En zo is daar een hele discussie ontstaan. Ik zou toch ook nog heel even erbij willen zeggen dat ik zeker weet, ik weet gewoon 100% zeker dat denk ik misschien 99% van de scholen in Nederland het hartstikke goed doen. Zorgen voor een sterke unit als team, dat iedereen snapt en weet hoe dat gaat. Maar wij hebben gewoon pech gehad. We hebben pech gehad met de samenstelling van de klas. We hebben pech gehad met de docenten waar we bij kwamen. Dus dat vind ik echt even belangrijk om aan te geven dat dit niet een moddergooi verhaal is om genoegdoening te doen of wraak te nemen bepaalde mensen. Absoluut niet. Nee, maar het gaat over bewustwording. En Zeker. Ik denk wat je zegt van, ik heb 30 jaar onderwijservaring en het gebeurt vaker dan dat we denken. Dus ook al lijkt het goed te gaan, dan nog zit er onderhuids vaak dingen die ook lastig zijn om naar boven te halen of om dat bespreekbaar te maken. Maar toch vind ik het ontzettend goed van je dat je dat boek hebt geschreven om daar de aandacht op te vestigen. En uiteindelijk heeft het je doen besluiten om te verhuizen, klopt dat? Ja.
als de maat voelt, dan dacht je, hier valt geen winst meer te behalen. Ja. Mijn dochter die kwam thuis en die zei, mam, ik kan dit niet meer. Hmm. Kunnen we hier alsjeblieft weg? Hmm. En dan zei kind, ik ga gelijk morgen de makelaar bellen. Ja. En toen hebben we nog 4 jaar moeten wachten voordat we het huis verkocht hadden. Want dat was nog wel het ergste. Ja, maar ze kon ook echt niet meer. Nee. En er zijn ook kinderen die het echt niet trekken. Hè? Ja. Ik bedoel, gelukkig, je dochter is er doorheen gerold met alles wat het wel en niet is. Maar er zijn ook kinderen die niet meer naar kunnen vertellen. Ja, zeker. Ja. Hoe kijk je daar tegenaan? Nou, dat is een ontzettende grote angst geweest. Het raakt me gewoon als je daarover begint. Ja. Omdat in diezelfde periode er een collega was wiens zoon heel erg gepest is op de basisschool. Op de middelbare school ging het nog wel, heb ik begrepen. Maar die toch op zijn 19e voor de trein is gesprongen. Daardoor. Ja. En in die periode dat mijn dochter in de groep 7-8 was, had ze een leraar en die heeft het wel redelijk goed opgepakt. En ik heb heel emotioneel dat verhaal aan hem gedaan. Ja. En dat ik echt niet wil, hij moet iets doen. Ja. Want ik wil niet dat mijn kind later nog zoveel schade daaraan over heeft gehouden. Dat ik haar verlies aan dat ze zichzelf iets aandoet. Ja. En dat is een zeer grote angst geweest toen. En nu dat je erover begint, voel ik dat inderdaad tuurlijk, ook weer. Ik voel het ook. Ik ben ook moeder en ik ben vroeger ook gepest. Dus ik kan aan alle kanten daarin meevoelen. Ja. Want het doet echt iets met je. Zeker, hè? Ik ben gelukkig niet lang gepest. En het was ook na 2 jaar op de middelbare school. Ja. Het stopte op een gegeven moment toen ik echt voor mezelf ging staan en mijn eigen grenzen ging aangeven. Ja. Ik zat toen op zelfverdediging en bij mijn ouders zijn nog steeds dankbaar voor dat ik moest kiezen tussen dansles of zelfverdediging. Ja. Nou, het werd zelfverdediging. Ja. Dat heeft me echt er doorheen gehaald eigenlijk. Ja. Ja. Dus in die zin heeft het ook in mijn beleving te maken met in mijn geval dan dat je op een gegeven moment gewoon zegt, jongens, tot hier en niet verder. Exact. En dan maakt niet uit, fysiek geweld is nooit goed. Alleen op zo'n moment mag je daarin echt wel je fysieke grenzen aangeven. En dat was ook het moment dat het stopte. Dus in die zin, en elk geval is weer anders en elke situatie is weer anders. Maar ik kan me heel goed voorstellen, want ik weet nog heel goed hoe ik me toen voelde. Ja. Dat was niet leuk. Nee. Ik bedoel, je moet naar school, dat moet. Ja. Je hebt pijn in je buik. Je hebt de hele tijd het gevoel van, ze praten over me. Of dan was mijn tas weer in de jongenswc. Of mijn schriften werden weer doorgescheurd. Of met lippenstift. Weet je, allemaal dat soort kinderachtige toestanden. Ja. En dan sta je aan het begin van je hele schoolcarrière op de middelbare school. Ja. Je bent ook heel kwetsbaar, je bent onzeker, je zit in de puberteit. Dus dat was in die zin ook een hele vormende periode. Ja. Dus ik kan me heel goed voorstellen dat er echt reële angst was van als mijn kind maar niet zichzelf niet iets geks gaat aandoen, omdat ze de overtuiging heeft van, weet je wat. Dat ze niks is of niks kan. Of Ja. Mijn dochters redding was judo en de scouting. Fantastisch. Ja. Dus dat heeft haar overeind gehouden en haar er doorheen gesleept ook. Ja. Fantastische mensen die daar zitten bij de scouting. Ja. Echt niks dan lof over de mensen van de en de judo trouwens. Zeker. Ja. Zeker. Ja. En toen heb je je huis te koop gezet. Ja. Nou, dat is allemaal uiteindelijk goed gekomen. Ja. Toen zijn jullie ergens anders opnieuw begonnen. Ja. En toen? En toen woonde ik daar net en toen dacht ik, nou moet ik toch wel iets doen met alle emoties en toestanden die er nog in mij zitten. En op een gegeven moment had ik mijn dochter redelijk op de rit voor zover. En ik moest ook wat. En in mijn geval, en er zullen nog wel meer mensen zijn, verwerk ik veel dingen 's nachts. Dus dan krijg je enge dromen. Dan durf je in één keer van alles en nog wat. Dus daar wilde ik toch wel iets mee doen. Ik was eraan begonnen. En nadat ik daar een jaar zo af en aan het werk geweest was, toen dacht ik bij mezelf, waar ben ik hier godsnaam mee bezig? Dit is zo'n boos manuscript geworden. Niemand wil dit lezen, ik wil dit zelf niet eens lezen. Op een gegeven moment, toen ik alle dingen per schooljaar aan het uitschrijven was, ik word gewoon helemaal moe bij het idee van alle dingen die er waren gebeurd, alle pogingen die ik had gemaakt, de reacties daar weer op, de verergerende wanhoop waar ik in terecht kwam. Toen heb ik er 3 jaar ook echt helemaal niet meer naar kunnen kijken. En op een gegeven moment was ik er klaar voor. En toen dacht ik, wat is nou eigenlijk wat ik wil zeggen? Ik wil gewoon zeggen, ouders lijden mee. Ja.
Want jij ging met buikpijn naar school. Jouw moeder wist, ik moet haar nu naar het Hol van de Leeuw weer sturen. En ik moet het doen, want waar moet je anders naartoe eigenlijk? Je moet, ja. Je moet. Dus de essentie was meer de emotie erachter. Want ik heb het zo geschreven dat niemand zichzelf eigenlijk echt kan herkennen. Alleen ik weet wat waar is. Het is absoluut niet mijn bedoeling om wraak te nemen of mensen zwart te maken. Of weet ik wat, die slechte dingen te doen. Maar het gaat mij erom, jij als ouder leidt mee. Je weet gewoon niet wat je moet doen om je kind te helpen en eigenlijk om je kind te redden. Op een gegeven moment weet de hoofdpersonage ook niet meer wat ze nou gedroomd heeft, wat nou echt is gebeurd. In haar dromen durfde van alles en nog wat. In haar dagelijks leven merk je dat ze toch ook wel hier en daar wel wat mondiger wordt. Maar tijdens het lezen weet je soms ook niet, heeft ze het nou gedroomd of niet. Totdat er natuurlijk een climax komt. Ja, dat mag ik eigenlijk dan niet zeggen natuurlijk. Zo spannend, echt. En dat maakt haar helemaal een beetje uit balans. Omdat ze dus gedroomd heeft dat ze iets gedaan heeft met iemands auto. En daar dus ook daadwerkelijk iets vervelends gebeurt in het echt. Dus het is uiteindelijk gewoon echt een thriller geworden die voor iedereen toegankelijk is, maar met een bepaalde intentie. Wil je nog een heel klein stukje voorlezen uit je boek? Ik was even heel benieuwd. Ik zal zeggen, ik heb het op een blaadje. Het boek is vanaf 22 november overal te bestellen, in ieder geval. Dus voor deze uitzending heb ik het gekopieerd. Het is alvast wel te reserveren bij bol.com, wou ik ook nog even erbij zeggen. Dit is hoe het boek begint. En dit is wat er daadwerkelijk is gebeurd. Ik wil dood. De woorden van mijn 7-jarige dochter sloegen me bijna knock-out. Haar lichaam dat schokte van verdriet. Het geluid van het huilen dat vanuit haar tenen omhoog werd gestuwd en met grote kracht haar lichaam verliet. Machteloos, wanhopig, radeloos, gefrustreerd, onbegrepen. De emoties over wat er de laatste tijd met ons gebeurde kwamen op dat moment samen. In mij borrelde boosheid die me als een lavastroom overspoelde. Ik verwachtte dat ik rood zou zien, dat de hitte naar mijn hoofd zou stijgen, dat ik met het zweet op mijn voorhoofd en als een dolle stier op de dader af zou rennen. Het tegendeel gebeurde. Mijn dochter, die ik al van ver had horen aankomen, zat bovenaan de trap. Ik stond op en nam haar in mijn armen. Ik liep terug naar mijn bureaustoel en nam plaats, als een robot die handelingen uitvoerde. Ik troostte haar zo goed ik kon, ondertussen bij mezelf peilend wat ik nu precies voelde. Emotieloos, ijskoud, leeg. Ik lachte vriendelijk naar mijn meisje. De woorden dat ik sprak waren warm en troostend. Mijn uitstraling was kalm en beheerst. In mij stierf een deel aan de bevriezingsdood. Ik heb het boek opgedragen aan alle eenzame kinderen die te maken hebben met pesterijen. Alle eenzame vaders en of moeders die willen opkomen voor hun kind en het niet durven. En aan alle ouders die zeggen dat hun kind nooit iemand pest. Mijn gedachten gaan uit naar de slachtoffers van pesten die de kracht niet hadden om overeind te blijven. Dankjewel. Ja, ik denk dat het ontzettend belangrijk is dat je hier een boek over geschreven hebt. Dus ik wil je heel erg hartelijk bedanken voor je komst naar de studio. Dankjewel. Ik hoop dat heel veel mensen jouw boek gaan kopen. En ook dat je bewustzijn creëert, zowel bij ouders, bij het onderwijs, bij iedereen die te maken heeft met kinderen, om ervoor te zorgen dat het stopt. Ja, zeker. Zeker. Dankjewel Fiona, heel erg bedankt voor het interview. Heel graag gedaan. Lieve kijkers, heel erg bedankt voor het kijken naar deze bijzondere aflevering van Scheldemondig. En ik zie u heel graag weer bij een volgende aflevering.